Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Het is zondag 25 juli en dit is het korte nieuws en ook het weerbericht voor Zeeland. Straten in Sint-Annaland en Oud-Vossemeer stonden gisteravond blank door extreme regenval. In Oud-Vossemeer viel in korte tijd meer dan 50 mm regen. Hoewel het water ondertussen allemaal weg is, hebben meer dan 40 huizen in de gemeente Tholen schade opgelopen. Het is heel nadat het voorkomt, dat het gebeurt. Aan de andere kant hebben wij gisteravond de burgemeester ook nog rond geweest. Gaf mij terug heel veel Tholse nuchterheid aangetroffen. Mensen gaan niet bij de pakken neerzitten en dat waardeer ik enorm. Het is heel knap ook, hè, om deze omstandigheden te zeggen van nou, we gaan er gewoon tegenaan zorgen dat het weer netjes wordt. En voor het overige meld vooral alle ervaringen die er zijn. Maar dan kunnen wij het als gemeente zo goed mogelijk weer betrekken bij het nog beter maken van onze maatregelen tegen die wateroverlast. De gemeente was in de Weststraat in Sint-Annaland zelfs al bezig met werkzaamheden aan het riool om wateroverlast tegen te gaan. Maar dat blijkt dus net iets te laat. Ik denk dat een les wel is van de laatste jaren dat dit soort omstandigheden vaak voorkomen, meer dan eerder. En dat het ook extremer is. En dat zijn wel, ja, daar kun je niet in één keer alles op aangepast hebben. Het is ook heel naar dat het gebeurt. Met name voor de mensen hier die getroffen worden, die water in huis hebben, daardoor ook schade. Dat is heel naar en heel vervelend, maar dat probeer je wel goed op te pakken. En ja, investeringen kosten tijd, kosten geld. En dat moet wel planmatig opgepakt worden. Daar zijn we wel druk mee bezig. Maar de gemeente wil bij dit soort extreme omstandigheden ook een beroep doen op de inwoners van de gemeente Tholen. En die omstandigheden van gisteren, zoveel water in zo'n korte tijd. Nou kijk rond je heen, dat zie je overal gebeuren, ook in andere delen van ons land. Die is voor een gemeente ook gewoon niet te handelen. Dus we moeten ook aan andere maatregelen denken. Wat je ook zag gisteren, mensen helpen elkaar. Er worden zandzakken geregeld, er worden ook gewoon allerlei hulp, vriendendienst, burendienst wordt verricht. Ook dat zal erbij horen. Ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen doet de chloortabletten in de ban en gaat een nieuw middel gebruiken om ruimtes en bedden te desinfecteren. Fuse heet het. Want eigenlijk wil het ziekenhuis al heel lang van die chloortabletten af. De chloortabletten werd in een hele hoge dosis moest je die gebruiken omdat het anders de bacteriën en de virussen niet doden. Het was slecht voor het milieu. Het werd oorluikend toegestaan door de inspectie, maar eigenlijk is het heel slecht voor de gezondheid van de medewerkers. En chloor moest je ook na 5 minuten nog eens een keer heel de kamer opnieuw met schoon water helemaal nadoen. En met dit middel hoeft dat niet? Nee, dit middel moet je 5 minuten laten drogen aan de lucht en dan ben je klaar. En tot nu toe zijn de ervaringen met het nieuwe middel erg positief. Wij zijn enorm blij dat dit er is, ja. De verwachting is dan ook dat binnenkort andere ziekenhuizen het voorbeeld van Zorgzaam zullen volgen. Dat moet bijna wel, want iedereen wil van het chloor af, alle ziekenhuizen, alle collega's willen van de chloor af. In 1 uur 15 kilometer fietsen. Het lijkt misschien niet zo'n enorme uitdaging, maar dat was het voor Arie Liefhebber vanmiddag in Sluis wel. Hij deed het namelijk niet op een gewone huis-, tuin- en keukenfiets, maar op deze. Dit is eigenlijk een replica van een Macmillan. En een Macmillan is eigenlijk terug te brengen als de eerste fiets met trappers of met pedalen. Arie, hoe werkt die eigenlijk? Een beetje het principe van een locomotief, ouderwets. Je zet je voet hier op een pedaal. En doordat je die naar voren en naar achteren gaat duwen, want de ene gaat naar voren en gaat automatisch de andere naar achteren, dan komt er hier een mechanisme wat net zoals bij het wiel van een locomotief is. En die zorgt voor de draaiing. En dat ziet er dan zo uit. Het fietst best zwaar, maar Arie klimt niet zomaar op deze bijzondere fiets. Hij gaat proberen het werelduurrecord te breken. 15 kilometer in 1 uur, dat is het doel. Hij start in de winkelstraat van Sluis. Heren, vertrek! Langs de vaart kan hij echt een beetje snelheid maken. En het lukt Arie het record te pakken. Niet met 15 kilometer in 1 uur, maar wel met 14,1. Golfsurfen debuteert op de Olympische Spelen. En voor Pascal van der Mast uit Domburg is de sport al van jongs af aan een way of life. Dat golfsurfen nu in Tokio op het programma staat, kwam voor hem niet als een verrassing. Ja, nu de sport Olympisch is geworden, dat is wel echt gaaf. We zagen al de laatste jaren dat steeds meer bekende merken dat die surf gaan gebruiken in de commercials. Dus het werd steeds populairder bij de grote bedrijven.
En nu dat het echt Olympisch wordt, is voor de sport natuurlijk ook echt super tof. Wie droomt er nou niet van een Olympische medaille? Ooit droomde de meervoudig Nederlands kampioen zelf van een Olympische medaille. Maar op de Spelen is er geen Nederlander onder de golfsurfers. Nou, de Olympische Spelen is natuurlijk best wel veel geld achter vanuit het Olympisch Comité. Dus hopelijk dat de Olympische Spelen van het surfen zo mooi zijn, zo leuk. Dat het NOC-NSF misschien ook meer de mogelijkheid biedt om talentvolle surfers wat meer te ondersteunen eigenlijk. Want talent ziet Van der Mast genoeg als trainer van surfschool Domburg. Hij is dan ook positief over de toekomst van golfsurfen in Nederland. Nu is sport zover ontwikkeld dat kinderen van 6 jaar al gewoon echt surftraining krijgen. Dus ze starten zo vroeg en tegen de tijd dat ze een jaartje of 10, 11 zijn, dan zie je ze dingen doen dat ik denk van wow, dat deed ik pas een paar jaar later. Dus het ziet er goed uit voor Nederland. Vooral op Tholen en Sint-Philipsland waren gisteravond flinke onweersbuien en daarna waren er een paar mistbanken in de nacht en ochtend in de vochtige lucht. En die vochtigheid merkten we vandaag ook goed met diverse en een beetje dreigende wolken. Er blijft ook kans op enkele regen- en onweersbuien, maar later in de avond wordt het overwegend droog. Vannacht is er dan juist aan zee kans op wat regen. Elders is er opnieuw kans op mistbanken, bij minimumtemperaturen rond de 16 graden vannacht. Morgen, de maandag, dan is de lage drukzone van vandaag wat noordelijker op zee te vinden, maar het blijft onbestendig. Met 's ochtends af en toe wat zon en verspreid al enkele buien. In de middag is er vooral landinwaarts kans op een regen- of onweersbui en morgenavond is het overwegend droog, met dan de meeste opklaringen. Maximum temperatuur rond 22 graden en iets meer wind, windkracht 3 tot 4 en de wind draait van zuid naar west morgen overdag. Na morgen hebben we meestal een zuidwestenwind. We houden ook wisselvallig weer met dinsdag een bewolkte dag met periode met regen. Daarna zijn er af en toe brede opklaringen, maar er blijft ook steeds kans op een regenbui. Tot zover. Straks nog Regionet met reportages van alle regionale omroepen in ons land. Ik zou zeggen nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.